Het is Valentijnsdag, de dag van de liefde. En om de liefde te vieren gaat het Sleutelstad Love Team vandaag op pad om 5 leidnaren te verrassen met een mooi boeket en een serenade van Danny Plezier. Hey, goedemorgen, de dag van de liefde. Ja, dat kunnen we stellen, hè? Leuk man. Want wat heb jij geregeld? Ja, ik weet niet, er zou iemand langs kunnen komen, dan moest ik wat invullen. En dat heb ik ook gedaan, en dan kennelijk met succes. Ja, want zelf doen we er bijna nooit zoveel aan, we zijn er maar met z'n tweetjes en we vermaken elkaar wel. En bij ons is het elke dag liefde, ja toch? Kobi? Ja? Hallo, wij hebben een verrassing voor jou. Zo dan. Gaan jullie mee? Zal even mijn jas aan. Ja, het is beneden in het halletje, dus het is niet heel koud. Oké. En Kobi, speciaal voor jou hebben we dit boeket. Dankjewel. Fijne Valentijnsdag. Hartstikke leuk. Wat vind je ervan? Ja, hartstikke leuk. Nou. Ja, ja, dat is zeker van. Hartstikke leuk. Als jullie voelen voor elkaar. Leuk dat jullie dit doen. Wat vind je ervan? Ja, geweldig. Ik vind het heel leuk dat jullie dit soort dingen doen. Ik vind het super leuk dat Cassidy dit voor mij heeft geregeld. Dus ja, ik ben een beetje overvallen, maar ik vind het echt, ik ben heel blij. Ik vind het heel lief. Je verdient het. Ja, blijkbaar. Blijkbaar. Ja, je bent de liefde van mijn leven, schat. En je staat altijd voor iedereen klaar. Dus ik dacht even een bloemetje om jou ook even te laten verwennen. En zo'n mooi gezang. Dus ik hou van jou, lieverd. Kom ik dichter bij jou, je bent toch niet vertrouwd. Maar er komt een moment, dat je weet wat je voelt en ook in dit. Wat je nu eigenlijk weet, en dat je nooit meer vergeet. Als je bij hem gekeerd, oh kijk het jou. Want je moet weten, ik zoek naar je hart, ik zeg al zo van jou. Ja, dat ik ongelooflijk trots op je ben en dat je het met mij niet heel makkelijk hebt gehad. Maar dit is speciaal voor jou. Zit in de kamer en wil niet praten. Ik zit in de kelder samen wonen. Is het niks? Ik kan naar je toe, maar ik kan je niet. Hey, Thomas! Ja. Eerste reactie. Ja, waanzin. Geweldig, geweldig. Had je het verwacht? Nee. Ik kom net van mijn ouders af. Ik heb vorige geschaatst. En dan eens kon de laatste Danny Plezier in op je stoep. Heb je toch ineens een hele andere middag. Nee, gezellig. Hartstikke leuk. Trots op jou. Vergeet het soms te zeggen. Dus doe ik het nou. En trots op jou. Drie woorden die vertellen dat ik van je hou. Zoveel van jou, zo trots op jou. Behalve wat we voelen voor elkaar. Dus hele fijne verhaallijsten. Marta en Monique, wat vind je hiervan? Ja, geweldig. Ja? Ja, dat kan ik niet omschrijven. Niet zien aankomen? Dat doet heel veel. Nee, helemaal nooit. Nee, tuurlijk niet. Hartstikke lief. Zo super. Marlo is hier om te bedanken. Nou ja, ik vind het echt. Nou, ik kan het niet omschrijven. Super. Ja. Nee, wie denkt zoiets? Nee, dat kan gewoon niet. Ja. Nou, wat een lieve buurtjes heb ik toch, ja, hè? Ja, nou, wat een liefde. Echt, hè? Echt een liefde. Geniet van elkaar. Ja. Hartstikke bedankt. En ik hoop betere tijden nu. Dankjewel.